Waarderingspenning Mieke van Uden. Pelemaas naar nieuw formaat. Het is vandaag 30 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. Gisteravond heeft burgemeester Hans Gielissen de bronzen waarderingspenning uitgereikt aan Mieke van Uden. Zij kreeg de penning vanwege haar inzet voor kunst en goede doelen. Onder andere is ze voorzitter van de tweejaarlijkse kunstmanifestatie in Geisteren. De werken van de 66-jarige kunstenares zijn ook vaak gekoppeld aan goede doelen, zoals het dovenschoolproject van SOS Meerlo Wansum. Hiervoor is ze ook ambassadeur geweest. De Oostrumse parkcamping De Witte Vennen is genomineerd als beste camping die zich in het voor- en naseizoen richt op 50-plussers. Van de 10 genomineerden in Europa bevinden zich 4 campings in Nederland. De Witte Vennen heeft volgens de ANWB de beste openluchtzwemlocatie van Nederland en biedt diverse sportfaciliteiten. De ANWB reikt de prijs in januari uit aan de 4 overgebleven kandidaten. Stemmen is nog mogelijk tot en met zondag 1 november via campingsvanhetjaar.nl. Komende donderdag valt de nieuwe Pelemaas op de mat. De krant wordt kleiner, compacter en overzichtelijker, maar blijft ondanks het Berliner formaat toch groter dan de andere kranten. Naast de breed aangeboden mediapakketten is de papierkrant niet weg te denken. Niet alleen de grootte verandert, maar ook de papierkwaliteit en de vormgeving worden opgefrist. Met het nieuwe formaat komt Pelemaas weer met dezelfde grootte als waar het 135 jaar geleden mee startte. 10 jaar geleden, in het najaar van 2005, ontstond de lokale politieke partij Inventief om bij de verkiezingen van 2006 een nieuw lokaal geluid te laten horen. Bij die verkiezingen werd 1 zetel behaald en was Gerard Thijssen het eerste raadslid voor de partij. Dit was ook de uitslag van de verkiezing in 2009, maar nu met Tino Zandbergen als raadslid. In 2014 wist de lokale partij het aantal zetels te verdubbelen en heeft op dit moment de leden Zandbergen en Kotjiet in de raad zitten. Het jubileum wordt op 7 november gevierd in de Witte Hoeve. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Het eerstvolgende journaal is dinsdag te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht verloopt helder. Het wordt 5 graden en er is wat sluierbewolking. Morgenochtend is er kans op mistbanken. Gedurende de dag stijgt het kwik naar 19 graden en blijft het overwegend zonnig. De zondag ziet er met 17 graden qua weerbeeld nagenoeg hetzelfde uit. Ik wens u een fijn weekend en tot de volgende keer.